Geen Jimmy, of nog, ik ben net natuurlijk met de kleine hoor. Grote prins, buiten en nog kindersteunen. Die spreekt hij namens Jong Nederland. Daarbij wil ik echt weten, kindercomité, nieuwe stijl. Wat besteedt ons vakantiewerk voor hier? Jong Nederland, afgevallen van de carnavalsbereid en het danscomité. Hierbij wil ik heel even zien om het observeren. De nieuwe president van ons, van het kindercomité, en ik ben ervan overtuigd dat hij van best weer wieder viel nu uit. Die muts wat er op had, dat is nu maar een uur beeld, had er 11 gehad. Die zulke stiefel door het danscomité. Dafür herzlich Dank. Het keepje wat er aan had. Dat is van een sponsor, die niet genoemd werden, ik weet het zelf niet. Maar sponsor, hartelijk bedankt. Jimmy, Ingo, allebei uit Jong Nederland natuurlijk. Wij is niet in de Engelse Armerij, we zijn allemaal in de Nierse verwerven in de vereniging. Ik wil zeggen, jongen, een schöne carnaval. En ik maak het niet zo lang weer op de stoel. Ik wil heel op tot schöne carnaval met ons. En drie krijgt ik de Miers, Allah. De Miers, Allah. De Miers, Allah. Ja, deze Jan, Jong Nederland, kindercomité, vakantiewerk, maar wie er nog noemen wil, ik denk het hartstikke schön dat er niet zo veel namen in Gezo weinig bent vertegenwoordigen. Ook namens de prinsen en namens van Janse Carnaval. Voor deze worden we voor een enorm werk gehad van week. We zijn vroeger dat we zo'n nu, zo gezamenlijk deze morgen heen voor storen gaan. En ik zou zeggen, wenn we zo doorgaan, gaan we met elkaar aan Carnaval niets meer te vrezen, want we gaan dit organiseren dus de business komen. En ze gaan zo gezegd, we met de gezamenlijke commissie, zo wie we vorig jaar bij je dus dit jaar bij je nezen, de afgelopen en de volgende jaren zeer zeker wel een kindercarnaval in de Miers te organiseren. En ik wil ervoor uitbrengen en zeer zeker een applaus uitbrengen voor die lui die zich zo hard ter beschikking hebben gesteld, dat ze samen met de grensschepen dat te doen. Voor de eerste woorden, de Miers! De Miers! Kindercarnaval! Hartelijk bedankt!
zijn daar en die zijn ook Jan gezet in de kamer. Dames van het damescomité, die schöne dame die nog maar aangezaakt had, die zijn voor zeer zeker gaan, dat hangt voor u natuurlijk ook voor nodig. Wie voor u immer nu die hand gehad de afgelopen jaren, ook wel willen we de jeugdcarnaval te steunen. Ook willen we de beroepigheid, immer zit het door. Er zit iedereen in financieel opzicht onvervangbaar voor het carnavalsverhaal, maar ook zeer zeker in carnavalistisch opzicht. Ik hoop dat vanaf jaren met die groep dames en nog jaren met die groep jongen durf kennen joh, dan ben ik er vast overtuigd dat we de hele schöne carnaval gezamenlijk immer in de wiers kunnen vieren. En de hartstikke goed Vrouwenland en mooie jetzt samen. Die hadden ook immer jetzt werken, ze hele gewoon liever een beetje blauw is niet. Dat is wat toch helemaal loten. Vuur als carnavalsvereniging voor Wengen en steekt perfect op. En dat is iets dat klinkt door de groep, dat hadden we dus ook niet zo. En deze mensen, ik hoop dat we nog jonger met u samen kunnen werken. En ik verzoek op die mensen, op het damescomité van de Wiers en van de Grenschieren met die boos te brengen. En het andere met 3 heftig de Wiers. De Wiers. De Wiers.
dat op deze middag hij en deze mooie week naar de grensschiever had gevlogen. Nogmaals, deze carnavalisten, viert nu met de grensschiever de nächstvolgende dag carnaval. U weet, van vieren van het middags 12 uur bis het laatst niet in de mooie stonden arena. Nu worden het hen als carnavalisten. En ook op de auto in de nieuwe Schwelling dit jaar allemaal hartelijk einladen. Ik zou zeggen, voordat ik het officieel nu afsluiten, hartelijk goed lustigheid, Prins Peter van Vierde, ook nog even een woordje tot u te richten. Ja, hier zou ik zeggen hoor, dat hadden we net gezegd in het jaar. Ik hoor zonder uitzondering. Iedereen die hij aanwezig is en wordt van harte bedanken om hij op de receptie van Jimmy en van mij hij aanwezig te zien. Ik hoop dat we nu nog 3 dagen, zo gewoon is bezig, ja, 3 dagen, hier veel Spaß kunnen maken. En nog niet worden, nee, goed niet. Hier veel Spaß kunnen maken en ik ben er overtuigd wenn ik die dag, wat ik nu al gehad heb, met ons zusammen, geloof ik gehouden nog werden. Die dag van jetzt inderdaad niet. Piet had me dat ook gezegd, jong, dat van jetzt niet. De andere dag, ja. Maar werkelijk, die van jetzt werkelijk niet. En de zondag, die moeten nog komen. Maar dat kan ik werkelijk, dat kan het vuur alleen maar met u doen. Daarom vraag ik ook, doet die dag met gut op stap. Dat wil ik net zo woord aan. Deze carnavalisten, u had gehoord wat zich ook lustig heeft. Prins Peter van Vierde gezegd had. Had gehoord wat ik gezegd had. En we willen officieel afsluiten met een donderende 3 keer tegen de Wiers. De Wiers. De Wiers. En misschien de liedje te spelen van de kapel over de knapkapel of de Spaßkapel. En dan kunnen we gaan schieberen even mee zeggen, ik ben nog zo stolz in de Wiers te zien. Denn in Frans, da is het leider geen carnaval meer. Knapkapel, dan mag ze eens.
Nee, maar die komen dan. Oké. Ja, die is wel aan het rammen. Ja, dat is toch. Daar moet toch.
Lieke, Lieke. Ruben. Ja, ik heb ook thuis gevonden. Moet je even heen brengen dan. Nog heen. Door net een keer.
sein, du musst nicht traurig sein. Ein Tag lang sind wir Wenn wir
Dat loopt met die daar is niks voor ons. Ja, met dat bier, dat vlot dat witte bos. Hij daar langs in Fühlse Pleije, wir brücken Bierchen en Wurst en so dringen wir durch. Hij daar langs in Fühlse Pleije, wir brücken Bierchen en Wurst. En der Schwanz am Hals, en de Früh, die met z'n allen achter elkaar. En we maken een Polonaise over. Kom heen jongen, kom heen jongen. Hey Brenton. De tweede poging.
Das Esellied. Hier, hier, hier hoch. Olli, olli, olli.
Schneewanzer. So, die Romeinen. Even rusten. Rusten.
Steeds kom ik nog terug, al is dat na jaren. Wo ik speelde mijn vriendhal en al ben geboren. Wo moeder in Limburg vertelt zulke sloos, die ik dan daarna nog eens opzeggen moest. De taal die ze leerde, die gaf ze mij mee. En die me vanzelf ook nooit niet vergeet. Al is hij geen zee, geen dune, geen strand, toch houd ik van dit, mijn Limburg, mijn land. Want waar ik ook kom, of waar ik ook woon, doe Limburg, doe spinst op de kroon. En zenig in het voorjaar, die beunt op luien, als de haver, de tarwe en het kork het gruien. Die weeën vol bloemkes zo wie als me zeut. Dan lieke de spreukske wat Limburg mij beut. En zingen de vogelen ons de wies. Dan best hoeveel meer het hartsparadies. Al is hij geen zee, geen dune, geen strand, toch houd ik van die, mijn Limburg, mijn land. Want waar ik ook kom, of waar ik ook woon, doe Limburg, doe spinst op de kroon. Ja, ik ben een beetje de grote man. Kan ik verder ben? Nee, dan gewoon proberen of de camera reageert hier. Meneer Habers.
Alsjeblieft. Waarom niet? En de stoel begint niet te zeggen. Oké. Ja, dat is iets wat erbij wordt. Tot de 30 seconden zijn het video. Ja? Ga maar naar binnen. Ga maar naar binnen. Prima. Drinken ze dat? Iedereen is een pilskist. Zo. Zo. Nu aardig 9 punten verder. We moeten nog 4 wedstrijden. Of 4 wedstrijden. Ja, dan kunnen ze niet meer verliezen. We wel een 4 verliezen. Ja, best wel 100. Drinkt ze geen net op? Ja, voor de aardigheid zo. Jo, is goed. Nee, ook hier drinken we in. Ja. Daar drinken ze geen meer. Zie je hem hoor. Dat is dat van de plaat te zeggen. Nee, dat is dus van de zaal. Ja, wat? Kent dat weg zo? Dat is voor mij. Wat is dat voor ding? Nou, zo'n ding. Zonde. Er zijn dat blok. Zijn de blok. Pak dan ze de blok goed. Ja, dus jullie die poseren die bloemen op en zo Ja, dingen in de bloemkool gezien. Chic. Oh, man. Zo ja. Mooi. Ja. Dat is gedaan dus. Hè. De pasje kunnen het ook koud zien. Hè? Met de pasje kunnen het ook koud zien. Ja, voor de eieren te koken. Ik vind de eieren te koken erop. Zo ja. Ah, prima. Oh, man. Nee. Ah, de poseren erop komen. Ja, ze moeten koken. Kan het ook koken. Dat is We tijd. hebben een ontwikkeling om een 80 jaar. Ja, ja. Mensen 15, 20 videobeelden van die oude filmen af. 84 jaar terugfilmen. Ja, ja. Dus we nog goed sparen van de derde. Ja, alles zo. De lui werken en Ja. voetbalclub, de kans wel een beetje fietsrennen. Dat is eigenlijk jammer. Sportdag, hier voor het trein. Ja, dat weet ik wel. Ja. En wat is sportmaken dat iemand weer zien, dat is jammer. Ja, ik heb hem foto's. Ik weet niet of we zo aan de pad hangen. Kun je eigenlijk wat vragen? Ik heb hem een foto. Die daar had er nog mee gehad. Dat is wie het vroeger hier was. Stonden in Hoezers, die is er weg niet geasfalteerd, geloof ik. Ja, ja. En de Trapsebroek. De eerste waren de stukken goed opkomen. Dan ligt er die hekken, die stond een beukenhaak. Ja, wat hier is een stuk, dit gedeelte, dat heb ik nog Straalenboek. Dat gedeelte. En de overbrugger, de veranda nog. Ja, ja. Hier is die veranda gekomen, toen dat stuk daar geboekt is. 50 jaar terug kon je gedacht. Ja, dat is de kloe, hè. Dat is wat ze dan gebeuren. Ja, je werd veel gewandeld. Hè, dus, Ja, dan gaat het je zo tussen de echt en zo. En met personeel tot bezoek. Ja, ja. Aan een afloop is. Ja. Zo gaat het, hè. Dit lag vuurflink.
Goed zo goed. Wat zit er hier? Dat zit er. Nou, dank je. Hier is de voorjuurmachine. Ik ken dat nog niet. Daar hebben we het nieuws van gehuurd. Nee. Nee, van de televisie. Ze hebben de zender nog niet verder willen. Ja, dat is toch een goed journaal. Nee. De eerste gashof geopend in Zuid-Limburg. Het is wel schön geworden hier. Ja. Prachtig. Zorg niet hier. Ja, dat had je weer eens, maar. De kinderen gezichten maar. Die is gestemd. Ja. En dan heb je nog geteld, ik zat even wel. Ja, nu ken ik het wel. Ik denk, moet kijken waar dat video. Daar had hij de laatste keer op me gestemd. Maar blief, zeker aan Ja, de laatste keer gestemd. Ja, dat weet ik. En de Harry Maas maakte er 83 joh. Ach jongens, het is schön hè. Kijk eens, druk eens kijken. En als 20% kunnen realiseren wat ze verhoogt. 20%. Ja, die voelen dit niet voor met FGTP gewonnen hè. Het is wel niet functioneren en is kruimelen veel. Ja. Dus ja, zijn die gelukkig mee tot die dingen. 26. 5 en is 8 en 6. Dat is eigenlijk het geluk en het ongeluk werd tot die geparkeerd staat. En die erbij worden wegvloeien. Dan waren meer liefhebbers geweest. Dus hebben we 26 maanden. Ja, die hebben nog Ja, die hadden goed gedaan. Kijk, die is aan metgewerkt worden van onze kant nu. En aan die andere dingen heeft er nooit metgewerkt. Kijk, dat is dan denk ik met die 20% wat ik bedoel. Dat is ook nog een paar Ja. Die zit ook nog in op en zo. Wie is daar?
saperne del mio amore, cosa farò che con questa canzone, un giorno la incontrai sola sola, dove mi batteva il cuore, quando mi dissi che la volevo amare, mi diedi un bacio e la mi scocciò, Marina, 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 ti voglio presto sposare, Marina, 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 ti voglio presto sposare, oh mia bella mora, no, non mi lasciare, non mi devi rovinare, oh no, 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 oh mia bella mora, no, non mi lasciare, non mi devi rovinare, oh no, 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 no.
3 films zeggen natuurlijk. Bon. Ja. Zo. Hier. Hier. En de kern is ook antiek. Mooi. is 6 meter denk ik. Die jongens niet, dan moeten we toch onderscheiden dat we met elkaar liggen. Ja, dat is ook 8 meter. Ja. Ik zie het zo niet. Ja, dat wil ik zeggen. Het is 16 zo, maar ik heb de helft. Ja. Ze doen die weer 8. Dat daar je ook zo staan. Ja, zeker.
Fint stopp. Ja. Men. Godt hørig. Godt hørig, ja. Godt hørig, Malamor. Ja. Godt hørig, Wat huur ik maar allemaal? Ja.
centrum. Zo, ik ga op. Jo.
Ik moet die dingen hebben, 300. Had je hem af? Wat? Als ik dat zo, als je televisie ga je, dan laat ik weer op de grond staan.
daarvan. En, werkt dat? Ja, meneer. Mooi. Oh ja. Je kan zich later gillen, heb ze daar ding van hulp.
Dag meneer Niks. Dag burgemeester. Alles goed? Jo, zolang het van wakker werden. Zo. Hè? Zo, zal ik even aan. Ja. Kom oma. Ieder kind dan zeggen. Meneer Niks, maar die komen nog meer uitschachten, hè? Ja. Alles toch, we zetten nu weer op de eerste spaat. Dat kumpel ik ook, mevrouw. Goed er wel in de gaten. Ik heb alle verkeerde schoenen aan. Maar ja. Niet zoveel lullen. Net of we dit al gegraven hebben. Wacht even, is dat datum bij mij? Ja, daar, aan de andere kant. Zo. Zo, ja. Zo, moet je erop trappen, zo. Ja, zo. Wat moet ik? Zo, jij met de voeten erop. Zo. Ja. Prima. Ja, ja. Ja. Kijk. De eerste spaden van oma en opa. Hoe is dat? Ja, dit is helemaal zo.
Jongen, dan pak ik een shirt. Hey, dank. Hey. Maar toen ze komen, dan zeg ik van ik heb al voor het Is van de burgemeester, meneer Vossen van Gulpen. Hallo. Ik ga naar verder met 12 van Gulpen, jongen. En nou vandaag een 40, 56, 110 minuten. Dan zit ze er iets weg, dan gaat Stella Rijks weg met de klok. Ja? En Pet en de wals. De eerste kanton. Gaat nu vloeien voor het huis van de burgemeester van de Gulpen. Wat is de maat? Nee, nog meer wel achteraan, heb ik niet. Kijk er af en aan. Ja, het is half goed hier aan, maar nog niet, natuurlijk gaan we maar zo hier moeten. Dat punt, hè. De ramen, zo blijft je maar proberen.
Ja, dat gaat zwaar zijn.
Wat doe jij er ook een beetje? Zet de achterdag de schep eronder. Tot. Ja, langer. Ja, dat is nog gaaf. Ja. Jeet. Oh. Moment daar jongens, moment. Ik vet er hier en ik erop. Even de touw. Wacht, nog een keer. Oh, we zitten niet. Nee, niet zien. Ja, zie je.
Die is nog lang genoeg. Goed verlopen. Zo dames, het is vandaag de 10e van de 4e 1991.